jaar uit. De Nederlandse verwerkende industrie zo'n 35 miljoen kilo garnalen. Dit wordt geëxporteerd. Veel grote garnalenverwerkers in Nederland hebben veel macht en kunnen de prijs laag houden als er aanbod is. De opkopers verwachten die de boven aan wel blijven, dat de prijs kunnen gaan doen. Die prijs zal op een gegeven moment, als de aanvoer wordt afgestemd op de afzet, zal die prijs best wel weer omhoog kunnen. Zijn er te veel vissers? Er zijn redelijk veel vissers gekomen de laatste jaren, doordat andere schepen gequoteerd zijn er veel grotere schepen en meer kanalen gaan vissen en de aanvoer is ook niet verminderd, dus je hebt meer aanvoer. Er zijn veel vissers op dit moment, alleen er zijn geen meer vergunningen als vroeger. Alleen vroeger waren er veel slaapvergunningen en die zijn dus niet. En dat is het verschil. De schepen bezig op de kanalen. Vissers willen dat